het is ik. Ik leef nog, ja. Ik weet dat ik al lang niet meer heb geüpload. Ik heb heel veel video's staan in feite waar ik nog aan moet editen. Maar ik heb het momenteel, ik ga eerlijk met jullie zijn, een beetje moeilijk met mezelf. Ik ben hulp ervoor aan het zoeken. Het hou ik niet goed met mijn diabetes. Dat heeft allemaal met elkaar te maken. Beïnvloedt elkaar allemaal. Maar ik blijf nog altijd video's maken. Ik ga niet stoppen met YouTube. Ik heb ontdekt dat dat zeker niet de factor mag zijn. Dus ik ga dus niet stoppen met video's maken. Integendeel, het is een troost voor mij. Dus vandaag ben ik speciaal voor jullie, of toch voor een deel van jullie, terug met een Sisterbo videootje. Zoals ik al zei, is deze video misschien niet voor iedereen, maar het kan wel leerzaam zijn. Ik heb ondervonden dat heel veel van mijn kijkers inderdaad heel jong zijn. Dat wist ik al een tijdje. En vandaag wil ik speciaal voor jullie een videootje maken, want jullie moeten binnen een halfjaartje of zo toch wel een van de belangrijkste keuzes van jullie leven maken. En ik wil jullie helpen bij die keuze, want mensen, mijn middelbaar, dat was niet echt een lolletje om het zo te zeggen. Dat was vrij tot zeer moeilijk en ik heb het totaal niet over de punten. En vandaag heb ik voor jullie dus een soort van, ik ga niet zeggen een top 7. Het is niet dat het ene belangrijker is dan het andere. Maar 7 dingen dat ik toch wel liever aan mezelf had kunnen zeggen voordat ik aan het middelbaar begon. Zit je nu in het 6e leerjaar en moet je volgend jaar naar het middelbaar, zet dan goede flappie zo. Because ik spreek uit ervaring. Ik heb nooit moeten blijven zitten in het middelbaar. Ik heb nooit strafstudie gehad in het middelbaar. Ik ben afgestudeerd. Ik was altijd bij een van de eerste van de klas. En toch zou ik mezelf een paar tips willen geven. Hier zijn 7 tips dat ik aan mezelf had willen geven toen dat ik in jullie schoen nog stond. Nummer 1. Ik zeg het is niet volgens volgorde, het is random door elkaar. Je gaat als eerste jaar sowieso te veel mee doen. Hoeveel eerstejaars dat ik zie wandelen dat ik denk, the fuck, ga je gaan kamperen voor 3 jaar of zo. Like, ze lopen met rugzakken waar ze zelf 10 keer inpassen. Denk daar op voorhand aan. Je gaat veel meedoen, maar uiteindelijk ga je echt maar 1/4 nodig hebben van hetgeen dat in je rugzak zit. Kleine boekentas, kleine maat, maar gewoon dat je nodig hebt en je kunt even goede punten hebben als dat je daar met een halve souvenirwinkel naar school gaat. Uiteindelijk in de les ga je niet opletten. Pak simpel schrijfbrief. Pak niet zo prutsjes met speelgoed aan. En zeker geen ding die lawaai maakt. Want je klasgenoten gaan nu haten. Trust me. Nummertje 2. Dat is iets dat je nu al moet weten, mensen. Het is niet omdat dat de hoogste richting is, dat daarom de leukste richting is. Het mensen die zeggen, oh, moet zo hoog mogelijk beginnen. Je kunt nog altijd zeggen, oké, akkoord. Maar begin gewoon met iets waarvan dat je direct zegt, dat is mijn ding. Dan verspil je geen tijd. Wat dat ik bijvoorbeeld heb gedaan. Je kunt Latijn aan. Ik zou Latijn doen. Toch zeker moderne, want je bent slim. Ja, nee. Als hij TSO of zelfs BSO wilt doen, doe dat gewoon. Luister niet naar wat dan de anderen zeggen. Ik ben begonnen in moderne wetenschap. Dat was gewoon echt leren. Maar ik wou zo meer dingen, een keer zo in een laboratorium dat doen. Of een keer iets meer buiten gaan doen. Een keer een soort van projectje doen en zo. En in moderne had je dat niet. Dus ik deed dat niet graag. Dus wat gebeurde er? Mijn punt waren niet zo goed omdat het niet gemotiveerd was. En dus echt niet mijn best deed. Ik heb dat in feite 2 jaar volgehouden. Mijn eerste en mijn tweede middelbaar. En ik vond dat echt niet tof. Dus dan ben ik gezakt naar TSO, Sociaal en Technische Wetenschappen. En ik zweer het, dat was de richting van mijn leven. Dat is super tof. Daar had ik co-on, had ik integrale opdracht, waardoor dat we zelfs druiven gingen gaan plukken, naar het rusthuis gingen, naar een brouwerij gingen. En dat was echt, oh, dat was zo leuk. Dat was echt de richting dat ik wou doen. Akkoord, je moet nog altijd luisteren naar je ouders, naar wat ze zeggen. Maar als je echt gaat zien en je toont dat je echt liever dat doet, dan gaan ze dat wel waarderen. Ze willen uiteindelijk ook nog altijd dat je gelukkig bent. Dus SUW vond ik super tof. En ik heb daar nooit spijt van gehad. Ben erin afgestudeerd. En oké, dat is een richting waarvoor dat je moet voortstuderen nadien nog. Omdat dat niet echt iets is dat je een specifiek diploma voor hebt. Ik heb dat gedaan. Ik heb mijn hogeschoolstudies stopgezet door persoonlijke redenen. En ik ben nu aan het werken en ik ben super gelukkig. Dus uiteindelijk boeit het toch niet wat dat je doet. We kunnen nog altijd nadien kiezen. Er zijn nog altijd wegen genoeg. Nummer 3. Moest ik aan mezelf kunnen zeggen, Bootje, hou je klaar, want de mensen zijn echt harteloos in het middelbaar. Wees op jullie hoede. De mensen kunnen echt gemeen zijn. Je gaat sowieso groepjes hebben. Dan moet je gewoon al op voorhand weten. Niet iedereen gaat u leuk vinden. Dat is best oké. Dat is niet erg als niet iedereen u leuk vindt. Echt niet. Want uiteindelijk op het einde van de rit ga je je diploma nodig hebben. En niet je vriend. Ik ga daar later nog op terugkomen. Dat is eigenlijk nog een ander puntje. Maar ze gaan sowieso roddelen. En als je het dan jezelf zegt, dat zelfvertrouwen hebt, gaan ze nog meer over je roddelen. Dus uiteindelijk moet je dat als een compliment pakken. Als ze over je roddelen, dan zeg je iets dat hun niet zijn. En dus zijn ze in feite jaloers. Dus ja.
Ja, dat heb ik zelf ook ondervonden. Oh, ik weet dat er veel van de mensen die mij gepest hebben naar mijn video's aan het kijken zijn en mij nog altijd niet af kunnen. Maar hey. Eigenlijk zou naar mijn middelvingers moeten zijn, maar ik doe het niet omdat deze video voor jonge kijkers is. Maar het mag mij zo hard gaan, like of dat je wilt. Ik ben gelukkig en dat pak je mij echt niet af. Bereid u daarop voor. Kies goede vriend. Als je vriend wilt. Je mag nog zoveel je best doen voor aanvaard te worden. Like of dat je wilt. Er gaan sowieso mensen zijn die je niet leuk vinden. Maar als je gepest wordt, wil ik echt dat je er hulp voor zoekt. Zeg dat aan de leerkrachten, aan je ouders, aan andere mensen. Maakt niet uit wie. Puntje nummer 4. Dat ging ik zeker wel aan mezelf gezegd hebben. Geniet meer van je middelbaar, Bo. Want ik was altijd aan het klagen van het is zo erg. Ik wou dat ik al werkte. Ik wou dat ik al op het hoger zat. Dat is allemaal veel leuker. Dat is niet waar. Middelbaar is heel hard. Maar uiteindelijk is het echt wel de beste tijd van je leven. Het niet zoveel zorgen. Je moet gewoon doen wat ze zeggen. Maak gewoon je huiswerk. Leer gewoon voor je toetsen. Maak gewoon dat je examens goed zijn. Het is misschien de stomme routine van de maatschappij. Maar uiteindelijk heb je veel minder zorgen dan dat je in het hoger zit of al gaat werken. Nu dat ik werk moet ik het niet meer leren en zo. Maar er komen zoveel andere zaken bij kijken dat je in het middelbaar niet hebt. Uw ouders zorgen voor u. Uw ouders betalen alles. Of toch het meeste voor u. Uw verzekering, uw facturen, uw ziekenhuiskosten. Moet dat nog niet zelf betalen. Dus geniet van de tijd dat je daar zit. Maak fouten, doe domme dingen, dat maakt niet uit. Wees kind. Je zit in die periode voor tiener te zijn, voor kind te zijn. Je moet daar sowieso fouten maken. Maak je fouten, maar maak ook goede keuzes. En leer hoe. Zo erg is het niet. Echt niet. Kom goed. Ik ga je niet zeggen. Vergelijk jezelf niet te veel met iedereen. Het is niet omdat die met een papier hier jas loopt en die met een para-jumper dat je dat ook moet hebben. Zeker mensen die waren naar school gaan. Jullie haten allemaal zomaar een uniform wilt dragen. Waarom zou je dat willen dragen wat dat iedereen draagt? Het is niet omdat die met een dure jas loopt dat je dat daarom ook moet doen voor erbij te horen. Hé, al loop je mijn jas van de Vibra. Als dat mooi is, is dat mooi. Als dat uw stijl is, is dat goed. Moet u zelf niet veel vergelijken met andere mensen. Van op een duur ga je naar school gewoon voor sociaal aanvaard te worden en niet voor goede punten te hebben. Dus dat maakt niet uit wat dat je aan hebt. Echt waar. Je moet niet kijken naar wat dat de rest doet. Doe gewoon uw ding. Ook al lachen ze je uit omdat je niet zelf daarna hebt kunnen. En wel ja, lach je ze terug uit van pff, ik ben tenminste geen kuddedier. Vergelijk jezelf niet te veel. Ook niet je punten. Ook al zijn je punten een keer slecht in Frans. En het dien dat voor Frans. Misschien heet dat voor wiskunde. En het dien maar 2. Ik ga ook altijd erbij horen tot een bepaalde leeftijd. Ben er dan mee gestopt. En dat was een heel goede keuze van mezelf. Next! Ik zou gewoon aan mezelf zeggen dat ik dat heel goed heb gedaan. En nu heb ik het over één iets. Leer veel. Ik was altijd de strever van de klas. Ik werd daarvoor uitgelachen. Lichtjes gepest. Ik was een van de enigste van de klas soms die echt altijd mijn huiswerk direct na school thuis maakte. En dus niet 's ochtends op school. Ik schreef dat nooit over. Soms liet het mensen dat wel overschrijven van mij. Wat dat niet oké is. Maar soms wel. Dat mag wel een keer. Dat is geen drama uiteindelijk. Laat dat niet te veel doen. Ook al zijn ze van, je bent gierig. Uiteindelijk, gierig of niet, hij hebt wel je best gedaan ervoor. Hij zit er niet. Ze moeten het zelf maar weten. Ik was altijd iemand die heel veel, en die tip heb ik al aan superveel kijkers gegeven die naar mijn werk zijn gekomen. Maak dan je toetsen goed zijn. Zo heb je alle reserve voor je examens. En zo moet je met je examens ook gewoon maar een keer overlezen bij wijze van spreken. Als je dat echt al goed geleerd hebt voor je toetsen, ga je dan houden. En is dat veel makkelijker voor je examens. Dus het is echt oké als je door het jaar door een strever bent. Ook al lachen ze je uit, uiteindelijk ga jij toch betere punten hebben dan hun. Dan de mensen die nu uitlachen. Niet kijken naar wat de rest zegt. Noem ze een strever. En wel ja, dat is ook jaloezie omdat ze er niet zo goed studeren. En dan kom ik eigenlijk bij mijn laatste en allerbelangrijkste puntje. En hier wil ik echt dat jullie goed opletten. Doe het niet voor uw vrienden. In gelijk welk opzicht. Zit je nu in het 6e en gaan al uw vriendinnetjes bijvoorbeeld daar naar school, moet je daarom niet naar dezelfde school gaan. Als die school niet de richting heeft dat hij wilt en je wil liever naar een andere school, doe dat. Het gaat misschien super erg klinken, maar de kans dat je met je vriendinnetjes van het begin van de rit op het einde van de rit nog altijd die vriendinnetjes hebt, is maar zo groot. Oké, ik ga niet zeggen dat het niet gebeurt. Dat kan gebeuren. Dat zou kunnen dat je nu die school kiest voor je vriendinnetjes. En dat je dan ergens in het eerste jaar of zo super harde ruzie krijgt met hun. En dat je ze nooit meer wil spreken. En dan zit je misschien in een school dat je niet leuk vindt. Dus dat is echt niet oké. Als jij liever naar een andere school gaat, doe dat. Gaat daar sowieso ook vriendinnetjes vinden. Of vriendjes. En als je die vriendinnetjes zo graag hebt, ook al gaan ze naar een andere school, dat is dan spannend. Weet wel, je ziet ze niet altijd. Maar als je ze dan ziet, gaat het nog zoveel specialer zijn. Probeer er zeker contact mee te houden als je dat kunt. Maar je moet niet een richting kiezen voor die mensen. Uiteindelijk, school
gaat niet echt om vriend. Het speelt er wel bij mee. Het is wel leuker door vriend. Maar school draait nog altijd om uw toekomst. En dat gaat dus gewoon om de richting die hij leuk vindt. Want later gaat hij ook de job doen dat hij leuk vindt. Stel dat je vriend zegt, hey, ik wil achteraan op de vuilkarren staan. Hij wil dat niet. Dan ga je dat toch niet doen? Kies gewoon wat hij wilt. Kies het niet voor je vriend. Het is misschien hard om ze achter te laten. En om ze niet meer elke dag te zien. Maar de meeste daarvan ken je ook door school. Dus moet je weten, als ik naar het middelbaar ga, ga ik er ook wel mensen leren kennen door school. En dat kan ook je beste vriend worden. En die ga je misschien nog veel langer houden. Mijn suiker staat super laag. Je ziet, ik zie lijkbleek. Dus het zou kunnen dat ik echt rare shit aan het vertellen ben. Maar meestal vertel ik dan ook dingen van mijn hart. En ik kan u eerlijk zeggen, ik heb niemand nog van mijn vrienden van het lager. Niemand nog van mijn vrienden van het middelbaar. En misschien nog 1 of 2 mensen van mijn hogere school. Dus je moet het echt niet voor je vriend doen. Aan het einde van de rit ga je gaan solliciteren met je diploma. Met dat stukje papier. En ik heb daar al een video over gemaakt. Gaat dat niet doen met je vriend. Link van de video staat hier trouwens onder. Tijdens middelbaar ook. Als uw vriendjes een keer zeggen, ik ga dat huiswerk niet maken. Moet hij niet zeggen, oh, ik ga het ook niet maken. Je maakt het wel. Of ik ga boos zijn op u. Ze mogen u zeker advies geven. En het kan soms wel parten spelen. Maar hij moet nog altijd de eindbeslissing maken. Want het is uw leven en uw toekomst. En als je nog vragen hebt over uw richting. Wat dat je wilt doen. Welke school. Er bestaan 1000 mensen die u kunnen helpen. Het grootste voorbeeld is bijvoorbeeld een soort van scholenbeurs. Je hebt genoeg beurzen dat je zo kunt naartoe gaan voor te gaan luisteren naar alle scholen. Heeft dat tijd? Gaat daar zo vroeg mogelijk al een keer naartoe. Bijvoorbeeld volgende week. Er is in Brugge in de Kinepolis al zo'n schoolbeurs waar je kunt naartoe gaan. En de link staat hier ook onder met alle informatie. En nu kun je misschien denken, wow, dat is vroeg. Maar hoe vroeger hoe beter. Doe dat regelmatig een keer. Als je daar nu al naartoe gaat, heb je al een groot zicht van wat dat je allemaal kunt doen. En dan kun je daar op je gemakske over nadenken. En dan komt alles zeker goed. Hoe langer je daar kunt over nadenken, hoe beter dat je keuze gaat zijn. Als je daar rap moet doen, ga je ook gewoon maar iets kiezen voor ergens geschreven te zijn. Denk goed na over je keuze. Denk lang na over je keuze. Kies zelf wat dat je wilt. En dat was eigenlijk alles dat ik wou zeggen. Ik hoop dat ik jullie toch een beetje heb kunnen helpen. En trust me, er komen nog meer Zuster video's. En dan uiteindelijk weer met jullie persoonlijke vragen. Bedankt voor het kijken. Heeft u geholpen? Heeft u niet geholpen? Maakt niet uit. Like zeker de video. Het is maar 1 klikje. Zijn nog niet gesubscribed? Doe het dan zeker ook. Raad het aan vriend, vriendin, huisdieren, kasten, tantes, nonkels, leerkrachten, verre ooms, pennenvriend of misschien zelf de mevrouw of de meneer, de bakker, de slager, de... En dat was dan. Alle linkjes staan hieronder. Ik ga herhalen welke linkjes staan hier nog onder. Een link naar de andere video over school. En een link naar die schoolbeurs in Brugge. Het kan u echt al heel veel helpen. Ga er zeker naartoe wat je kunt. De link staat hieronder met alle informatie. En verder staan mijn sociale media linkjes hieronder. Dat was het eigenlijk. Oké, bedankt voor het luisteren. Totdat ik er weer zie. Met of zonder de juiste keuze. Want uw keuze is de juiste keuze. Tada! Totdat ik er weer zie. Doei!